De contouren van het nieuwe Cambuur worden zo stadig onzichtbaar. Onder oren van de Laan en Leeuwin verliet het, maar er kwam ik wat van in het plak. Dit is Gianluca Nijholt, die toch Cambuur testen wordt. Hij speelt in de Russische competitie. Virgil Narsing, hij kwam over van Zwolle. Een rappe vleugelspeler werd Cambuur een soort willen onbeleefd bekend. En dan is er dan centrale verdediger Etienne Reijnen oerkomen van AZ. En Kelvin McIntosh, hij was van Telstar Helle. Lucas Ron Jansen, die het hier wordt van Greens. En daarmee is de verdediging op peil. Maar daarmee is de selectie nog net compleet. Aan de zijkant nog wat snelheid en op het middenveld nog wat spelers erbij. En dat moeten dan aanvallende middenvelders zijn. De eerste helft wie juist de Jong Goerd van Cambuur Siede. Bij de rest wie het 6-0. De eindstand kwam op 8-0 en daarmee wie trainer Henk de Jong tevreden. Ik zou meer naar de hele week. We gaan een geweldige week, gewoon een trainingskamp. Jongens krijgen een geweldig compliment. Jongens hebben hard werken. Wie en ik wat vermoeid de man. Maar het gaat om speelwijze en daar ben we aan het betrainen. Hoe we het spelen willen. Daar hebben we een bepaald idee over. Ja, dat zegt van de eerste uren geweldig. Waarom? Ik het laatste stukje alleen weer heel slordig. En rond natuurlijk uit de positie. En voor de goal de scherpte maar nog meer. Maar dan is het gewoon 50-16-0. Rond de weken hier de Cambuur nog onvallen Dejan Melech van Ajax. Het jonkies hier nou voetbal en praat binnen hier in Nederlands. Ja, ik denk dat we daar wel een profijt van trekken kunnen. Ik ken op meerdere posities, maar wel een speler naar Cambuur publiek. Die vindt dat mooi, denk ik, zo'n avontuurlijk mannetje.